Ja, zo'n Mazda 3 als deze, die hebben we al een keer op de rollenbank gehad. Maar het was dan weer geen Sky Active X, de innovatieve, ja, wat is het nou eigenlijk, diesel-benzinemotor van Mazda. René, jij rijdt in zo'n auto. Heb je die gekocht om de techniek of omdat die gewoon lekker 180 pk levert? Nou, ik heb hem vooral gekocht voor de auto zelf. Die stond me wel aan. Ja. En de motor is wel een leuke bijzaak. Ja, ja. Kun je ongeveer uitleggen wat het doet, zo'n motor? Waarom is hij anders? Tot aan ongeveer 4000 toeren loopt het eigenlijk een beetje als een diesel. En daarboven als een gewone benzinemotor, waardoor die toch veel vermogen heeft. Ja, ja. Ja, precies. Dus hij heeft geen vonk. Daaronder, onder de 4000 toeren niet. En daarboven dan wel. Dan is het gewoon een benzinemotor. Ja. Ja. Hey, verbruik in de praktijk? Van waar gaat het natuurlijk om, al die techniek? Snelweg, kilometers, als je een beetje netjes 100 rijdt, zit je op de 1 op 18, 1 op 20 zo'n beetje. Ja. Dus dat is wel netjes. En is hij betrouwbaar? Want dat schijnt ook een relevante vraag te zijn. Ik heb er tot nu toe nog niks mee gehad. Oké, goed. Heel goed. Ja, ja. En wat gaat hij leveren zo meteen op de rollenbank? Ja, het is Japaner, hè? Dus dat zou wel gewoon 180 pk moeten leveren natuurlijk. Maar deze gaat wel even duren om uit te rollen, denk ik. Ik hoop wel dat hij licht rolt, ja. Dat zou wel... Het grappige is, tijdens de run helemaal niet, laat je je gas los en dan remt natuurlijk de dyno af. Ja. Zeg maar, dan, volgens mij omdat het ABS in storing schiet, gaat alles een beetje over de zeik. Ja, ja, zeg maar. Ja. Dus we moeten zo meteen even uitzetten en weer starten. Ja. Hij is nu ook uit. Nee, toch? Dat loopt nog. Jeetje, het loopt dat ding stil, joh. Ja, dat komt omdat er twee motorkappen op zitten. Hij loopt helemaal niet stil, hij is goed geïsoleerd. Ja. Ga je hem nog lang mee doen? Nog 3,5 jaar. Hij is een leaseauto. Dan mag hij weer terug. Oké. En moet je daarna elektrisch of mag je dan weer wat leuks kiezen? Dat zien we nou alweer. Ja. Ik heb meteen hier ook het bewijs. Ja, ja. De bewijslast dat hij het eigenlijk af fabriek gewoon foldermateriaal. Ja, netjes toch? Ja. Strak wat hij hoort te doen. Ja. Gisbert, het is natuurlijk Sky Active X, zo'n innovatief ding. Heb je dat hier vaker gezien? Nee, allereerste. Nee, zie je nooit. Ik zou ook zo'n ding niet durven tunen. Want? Waarom niet? Geen idee hoe je dat concept zeg maar echt verbetert. Het is natuurlijk een heel bijzonder verbrandingsidee, zeg maar, om dat op die manier te gaan uitvoeren. Om een benzinemotor natuurlijk die, een diesel zeg maar, die is... klop vaster dan een benzinebrandstof. Dus zo'n brandstof is eigenlijk super knap dat je dat gaat proberen om zonder vonk aan te gaan zitten steken. Het kan natuurlijk in theorie, maar het heeft wel een hele hoop facetten wat mis kan gaan. Dus om te zeggen van nee, ik gooi er even wat meer brandstof in, dat kan natuurlijk resulteren in gewoon een zuiger die afscheid neemt. Ja. Dus nee, ik zou het niet zomaar doen. Maar dat is gewoon mijn emotie. Misschien moet ik eraan wennen en is het gewoon nog, ben ik nog te jong in deze nieuwe techniek. Ja, natuurlijk wel.